Onlangs heeft het CITO informatie bekendgemaakt over het eerste tijdvakexamen van bedrijfseconomie. En de samenvatting daarvan met de belangrijkste dingen neem ik voor jou even door in deze video. Het gaat namelijk om de stuurgegevens die onlangs door het CITO zijn gepubliceerd. En hier zie je een overzicht van die stuurgegevens. En als je die even goed bekijkt, kan je daar eigenlijk de volgende conclusies uit trekken. Als eerste natuurlijk wat er al bekend was, is het examen is op 27 mei om 14:30 en in totaal heb je 3 uur de tijd. Maar uit die stuurgegevens kan je het volgende opmaken. Het examen bestaat in totaal uit 30 vragen. 1 multiple choice vraag, de rest is open. Waarschijnlijk zijn dat 5 opgaven en in totaal kan je 55 punten voor het examen behalen. Dat betekent 12 keer een 1-puntsvraag, waarin je misschien kort iets moet noemen of moet berekenen. Daarnaast 13 keer een 2-puntsvraag, waarbij waarschijnlijk ook een verklaring of een uitleg wordt gevraagd. 3 keer een 3-puntsvraag en ook nog 2 keer een 4-puntsvraag. En dat gaat om vragen 19 en 25. En zo kom je in totaal uit op die 55 punten. Welke formules moet je sowieso uit je hoofd kennen voor het examen? Nou, je moet kunnen rekenen met de samengestelde interest, de eindwaarde en de beginwaarde. Je moet de liquiditeit kunnen berekenen, de solvabiliteit, rentabiliteit, de cashflow. En je moet de break-even omzet en afzet kunnen berekenen met de dekkingsbijdrage. En ik heb een online examentraining ontwikkeld en in die examentraining behandel ik al deze video's nog eens even voor je met voorbeelden. En die online examentraining die zit namelijk boordevol met uitlegvideo's, video samenvattingen waarin ik de belangrijkste theorie nog even in 2,5-3 uur voor je doorneem. Oefenexamens waarin ik de video's, waarin ik de examens stap voor stap met je doorneem. En op de avond voor het examen is er een exclusieve livestream waarin je nog je laatste vragen kan stellen. En als je die training nu bestelt, dan krijg je met de kortingscode slagen in 2024 €5 korting op de eenmalige aanschafkosten. De link naar de bestelpagina voor die training kan je vinden hieronder bij deze video. Of je kan even gaan naar de website van de Economie Academy. En ik wil je dan tenslotte heel veel succes wensen in je voorbereiding. Je bent goed bezig. Met deze video weet je in ieder geval nog wat meer wat je te wachten staat. Succes met je voorbereidingen en probeer vooral heel veel te oefenen en goed na te kijken. Tot later en fijne dag. Doei!